We kregen een mailtje eigenlijk van VV Rottervallen dat die de handschoen wilde oppakken en dat ze bereid waren ons morgenavond te ontvangen. Dus daar hebben we direct op gereageerd en contact gezocht met de KNVB en Heerenveense Boys. En die waren ook gauw overtuigd. Die gaan natuurlijk als voetballiefhebber, ga je dit alle jaren volgen de afgelopen weken. Hè? En deze zogenaamde soapserie, wat het worden is, wat iedereen zei. En dan denk je op een gegeven moment als de laatste berichten laatst sjost, dit moet eindigen, dit moet klaar. Meestal maar op vakantie, met wie er weer zo'n tap binnen, teleurstelling of vreugde, het moet klaar. Die zit hier om 8 uur liek het er dan toch een eind te komen aan de penalty soap tussen VV Hardergrijp en Heerenveense Boys. En deze keer zal dat zonder publiek wezen. Voor VV Hardergrijp is dat dreun nummer 3 op Riegen. Ik vind echt dat een sportwedstrijd zonder publiek is maar niet echt een sportwedstrijd. Ik vind er hoort publiek, er horen mensen bij, er hoort beleving bij, sfeer bij. Door alle commotie die de afgelopen week is ontstaan, met name het afgelopen weekend, kunnen wij als amateurvereniging de veiligheid niet meer garanderen. Dan moet je maar helaas een beslissing nemen en moeten wij opnieuw slikken. Wij gaan een aantal kundige mensen optrommelen al en die gaat dat zijn dat ze er mooi aan binnen om met reden en gevoel iedereen dat te spreken die toch wat wil. En in de coronatijd hebben we daar ik ervaring mee op dingen, dus we denken dat we dat goed in de hand houden kennen. De penalties worden onder dezelfde omstandigheden genomen als haast een mannelien. Maar dan dus zonder publiek langs de sideline. Maar boeten de hekken is dat nog maar de vraag. Als er mensen steen gaan willen om te zien, ik in de coronatijd hebben we dat meemaken met wedstrijden, dan is dat gemeentegroen. Dus wij hadden de gemeente wel inlichten en de politie ook. Maar ik verwacht je daar net zo vol van. Misschien zullen er wel wat fans zijn die daarbij een stukje vuurwerk afsteken. Nou ja, wie zorgt het wel, hè? Wie wil het wel op u aankomen. We zijn er wel klaar voor, maar we zijn net bang. VV Hardergrijp had de aanroende weekend teruggetraind. En zelfs nog strafskoppen oefenen in SC Leovardia. Postema is blied dat er na weekend gehouden waar nou duidelijkheid komt. Op een gegeven moment moet je strepen eronder zetten en het belang van het team denken. En het belang van ons team is dat er morgenavond penalties worden genomen. Dus dan moet je het niet nog langer uitstellen door dit soort dingen. De strafskoppenserie is zowel via beeld als radio live te volgen bij RTV NOF.